Welkom bij Houthandel Online. Deze beschoeiing maken wij met kant-en-klare beschoeiingsschotten van Houthandel Online. De overgang tussen water en grond is het uitgangspunt voor de plaatsing van de beschoeiing. Als de locatie van het schot bepaald is, kan je de beschoeiingspalen plaatsen. De palen moeten op een afstand van 50 cm hard op hard geplaatst worden. Voor de lengte van de paal wordt gekeken naar de grondhoogte, waarbij 1/3 van de paal boven de grond en 2/3 van de paal onder de grond in het water geplaatst wordt. Zaag ongelijke palen af op dezelfde hoogte. Plaats een schot aan de achterzijde van de palen. Zorg ervoor dat u het worteldoek aan de onderkant omvouwt zodat deze het grond op kan vangen. Per plankdeel wordt er 1 slotbout gemonteerd. De slotbouten tikt u met een hamer in de volgeboren gaten. Daarna worden deze vastgemaakt aan de binnenzijde met een ring en een moer. Het aantal slotbouten bepaal je door het aantal planken boven de waterlijn maal het aantal palen uit te rekenen. Over de hele lengte wordt een gording geplaatst om verband te krijgen en de beschoeiing te kunnen stellen. Plaats de gording zo hoog mogelijk om maximale trekkracht te realiseren. Boor de gording voor zodat deze op elke gewenste beschoeiingspaal vastgezet kan worden. Om de beschoeiing stabiliteit te geven, wordt er gebruik gemaakt van trekstangen die de palen van de beschoeiingsschot verbinden met de trekpalen in de tuin. Graaf een sleuf om de trekstangpalen onder grondniveau te kunnen slaan. Wij plaatsen de palen op een hard-op-hard afstand van circa 100 cm. Sla de hardhouten palen met een sleg onder een hoek van 5 à 10 graden de grond in. Boor door de trekstangpaal een gat waar het draadeind doorheen kan. Monteer een draadstang van een meter door de beschoeiingspalen en draai deze vast met een ring en een moer. Met behulp van trekstangen kunt u nu de beschoeiing stellen. Zaag de stukken van de draadtent die uitsteken af door middel van een ijzerzaag of slijp ze af met een slijptol. De beschoeiing kan aan de bovenzijde worden afgewerkt met een afdeklat of vlonderplank van 140 mm breed. Schroef deze vast aan de kopse kanten van de beschoeiingspalen. Voor algemene of specifieke technische vragen kunt u altijd vrijblijvend contact opnemen met de Houthandel Online. Jouw project, ons hout. Ja, laat op.